Het WK-keertsen zit er weer op. 18 landen namen deel aan verschillende varianten van het keertsen. Vooral wie er wel eens wat kritiek op het evenement. Het zou te duur wezen en hier net te vol op het shutting. In het verleden binnen er wel eens wat excessen west. Keertsen zeggen het als een soort van feestruisje. Onder de jonge Duitse bondscoach Pieter Teenstra is daar geen sprake van. Hij zag de afzondering op een mooie locatie om de ploeg hield bij elkaar te houden. Voor het volsluitende team weer dit WK wichtig en maar het in de toekomst dan ook blauw. Ja, maar absoluut blauw. Ik zie hoeveel publiek die van de week West had. Ze kwamen op een gegeven moment bij duizenden tegelijk. Nou ja, dat is natuurlijk hartstikke mooi. Dat is een stimulans voor het keertsen. Nou ja, we hebben het Friese keertsen op elkaar gezet. En, de win was het negatieve meesten erom, maar volgens mij had hij nou net vol te vertellen. Door bij Zuur Remus. Ja, dat is ik zo. Ik ben hartstikke verlies, maar dit is een hartstikke fantastisch leuke week geweest, absoluut. Ja, als het juist hoe het hele weekend voor ons is, hoeveel meesten erop aankomen, ben ik jongens, maar het mooie keertsen, maar die finale van de heren, ongelooflijk. Hier ik weer. Nou, ik was geen schatting te doen, maar weer een heel soort meisken. En ik denk dat de grotere keerspartijen hier in Friesland er jaloers op binnen, volle meisken. Dus een dubbele dwarsslag en 18 land ben je, of Zandjeland ben je West, wij zelf in het 18e land. Volgens mij hebben we het keertsen op elkaar zetten. Jonker, het Friese spul, het morgenkeertsen en het internationale spul. Wie het Largus het laatste onderdeel van dit WK. Largus is een variant van het jeu de pelote en wordt vooral beoefend in Spanje en Italië. België en Nederland zijn hier echt tegen betoefd in. Nederland is zelfs een jaar in wereldkampioen. Het was dan echt verrassend dat de Belgen vreeds kansloos uitschakelen waren tegen de Colombianen. Zodat Nederland het in Ecuador opnemen moest in de hele finale. En dat was een spultje van kat en moes, 6-0. Nee, dat is zeker net altijd regen. Ik heb ze voor jou in expeditie, toen hebben we voor mij in de finale pool, toen weer een pool. Ik zin spelen weer ik 6-0, dan weer eigenlijk een beetje hetzelfde team. Dus ik schat deze kansen inderdaad wel heeg van tevoren nog wel. Nou, hier we van tevoren rekenen. Ja, Nederland-België, dat wordt de finale om het Largus. Het hele product van piloten wordt, dus wat had ik het lieker door elkaar. Ben je de twee sterkste landen, zo'n je zeggen? Dat is net helemaal weer. Het Largus wordt spelen in Spanje, dus zeker de Spanjaarden zijn net uit te vlakken. Ja, en de Colombianen zijn best wel een verrassing. Ik bedoel, ik is alles wat ze zeggen, maar ze juist er echt hij ze gebruik maken van omstandigheden. Ik bedoel, zij konden het eerste opslaan en ze hadden verder wien opslaan. Ja, dan is die jongens, ze slaan nou in de wien op, maar ze wippen ze er nog heen. En het is gewoon, ik ben gewoon echt, na 2 maanden is binnen 2 euro heen, maar het ben wel eraan. Ja? In de hele finale won Colombia van Spanje. De opslag van de Colombiaan is spectaculair te nemen. Boppenhangers wordt het baltje opslaan en op een makkelijke wijze over het hele perk slaan. Deze opslag had ik een nooit nevens de Hollandse keertjes. Het kost het kracht, dat zijn we echt in elkaar. Als je wat ze juist doen, die slaan voor die Belgen maar zo in een huis. En het is de Belgen een spel zich vanzelf. En ze slaan bovenaan gewoon alles van de wien doorheen. Gelukkig zit de wien ook goed voor u, dus in de wien op. Juist dat ze aan het begin een wolontak in en let ik gewoon steeds kwatter worden, omdat het een kracht kost. En zo staat het Nederlandse team in de finale zien hoe de verrassende Colombiaan. Enkel slagen de Colombiaan erin om de bal volslaan over het perk te leveren. Maar de eerste wedstrijd had hadden in die te volle kracht kosten. Zag je het Nederland op weg naar de wereldtitel. Hier de opslag van de Colombiaan. Tegen Triemstra mooi de uitslag. En dan wordt de bal kweerslaan. Dat betekent dat het 9-1 wordt voor Nederland. En op 9-1 en 6-2 valt dan de beslissing. Johan van der Meulen, mooi zijn opslag. Brengt hem diep achterin. En dan wordt die bal echt kweerslaan. En zo pakt Nederland echt in deze discipline de wereldtitel. We zijn echt ontiegelijk voor. We hebben de titel nog te verdedigen, die hebben we dus nou weg. En het is wel een beetje een titanenstrijd bij België natuurlijk, het is hun spul. We hebben nou in ons eigen spul hebben we ook voor de kampioen. En nou ja, in dit spul dan jou ook eigenlijk voor de kampioen. Nou. Ja, dus we winnen wel ontiegelijk gebrand om te winnen. Ja.